U woord is so kosbaar, U woord is lewe, U woord is gees. Dankie Heer dat U woord vandag gestuurd word deur U, dat U woord sy doel sal bereik in ons lewens en veel goeie vrugte sal voortbring en deurbrake sal bewerk. Verlossing sal bewerk, genesing sal bewerk, Heer. Antwoorde sal bring in Jesus naam. Amen. Amen. Ok, ons thema vir vandag is ons reg as kindere van God. Nou, wij hebben geen presentation hier vandag. Gisteren moesten we ontdekken dat plots werkte de Office-programma niet meer op onze computers. Weet ook niet waarom. Ewan zal maar straks zal hij ons uithelpen. Wij konden niets van die dingen doen, ik kon het zelfs niet eerst op een Word-document uittypen, so ik heb het geschreven. Zoals ik ergens verkeerd lees, zal ik mijn vrouw vragen om te zeggen wat ik geschreven heb. Dat is ongelukkig iets wat ik van mijn vader geërfd heb. Hij was een zakenman, een manager van een bedrijf en had enkele secretaresses, onder andere een secretaresse, die kende hem heel goed. En soms moest hij roepen, dan vroeg hij, wat heb ik hier geschreven? Leg het mij uit. Nu, ik leid aan diezelfde probleem. Toen ik in de lagere school was, kwamen artsen soms langs en dan testen ze die kinderen en werden ze onderzocht zoals dat ook hier in België gebeurt. En op een keer zei zij tegen mij, ja, die dokters komen weer langs en ik ga jou sturen voor onderzoek. En zij zei, het is onmogelijk dat iemand die goed kan zien zo lelijk kan schrijven. En ik ging voor onderzoek en er was niets fout met mijn ogen. En van toen had ik het geweten. Dus ik heb geen excuses meer. Oké. Onze rechten als kinderen van God. In Galaten 4, vanaf vers 4 tot met 7. Daar zeg hij, maar toen de volheid van de tijd gekomen was, zond God zijn zoon uit, geboren uit een vrouw, geboren onder de wet, om hen die onder de wet waren, vrij te kopen. En dat is ons eerste recht als kinderen van God. Ik ga 7 noemen vandaag. En dat is, we hebben de recht om vrij te zijn. Hij zegt daar, wij zijn vrijgekocht. Opdat wij de aanneming tot kinderen zullen ontvangen. En nu, omdat u kinderen bent, heeft God de geest van zijn zoon uitgezonden in uw harten, die roept, Abba Vader. Dus nu bent u geen slaaf meer. Wij zijn vrijgekomen. Wij zijn geen slaven meer, maar wij zijn zonen en dochters. En als u een zoon bent, of een dochter, dan bent u ook erfgenaam van God. Door Christus. Wij zijn vrij. En wij hebben de recht om vrij te zijn. Weet dat woord recht en hier in die Bijbelse betekenis betekent ook waarom we hebben de keuze om vrij te zijn. Wij kunnen kiezen. Wij kunnen kiezen om vrij te zijn vandaag. Vrij van zonde, van schaamte, van schuldgevoel, van depressie, verslaving, ziekte, tekort enzovoort, noem maar op. Maar wij moeten ook deze rechten gaan uitoefenen. Je weet, Satan is een leugenaar. Hij gaat vertellen tegen die mensen, jij zal nooit vrij kan zijn. En jou zal het niet lukken. Jij zal nooit van die verslaving loskomen. Jij zal nooit kan veranderen. Maar de Bijbel zegt, hij is een leugenaar. Hij liegt.
Natuurlijk moeten wij zelf die keuze maken om ook deze recht uit te oefenen. Weet, toen David en Goliath tegen elkaar te staan kwamen, zei Goliath, ik ga jou vandaag een kopje kleiner maken. En wat was David zijn antwoord? Zei, jij kom naar mij. Met al jouw natuurlijke vermogen. Jouw speer en je zwaard en je spies en noem maar op. Zei, maar ik kom naar jou. En mijn verbond met God. Ik kom met zijn naam. Ik heb een verbond met jou, met God. Ik kom niet in mijn eigen kracht, maar in zijn kracht. Wat deed David hier? Hij maakte een keuze om zijn recht uit te oefenen. En zo hebben wij ook een recht om vrij te zijn. En ons strijd tegen al deze dingen die ons wil vasthouden en tot slavernij wil dwingen, hebben wij een keuze om te zeggen, nee. Jezus heeft mij vrijgemaakt. Ik kies ervoor om vrij te zijn. En zijn kracht is mijn kracht. Hij helpt mij. Ik heb gesmoord. Jarenlang. Ik had een pijp. Ik rookte een pijp. Hield heel veel van mijn pijp. En dan kwam tot bekering. En dat begon te kriebelen. Hè? Ik voelde me daar niet goed meer. En op een dag las ik in die Bijbel. Zegt je lichaam. Dat is een tempel van de Heilige Geest. Je kan je niet door iets laten verslaven. En er was een hele strijd. Ik weet, er zijn mensen, er wordt voor die gebeden. Ik had zijn ze zomaar vrij. Er was voor mij ook gebeden. Dat was niet gelukt. En op een dag was die Heer zo dicht bij mij gekomen. Rond deze zaak. Ik was aan het bidden. En toen ging er voor mij licht. Toen besefte ik geloofde een leugen. Die leugen was, je kan niet vrij zijn. Je doet al voor zoveel jaren, dat zal je niet lukken. En toen besefte ik dat dit zit hier, aan mijn hoofd. En mijn hoofd zei tegen mijzelf, dit kan niet. En die Heer moest mij met mijn neus op die feiten duwen. Toen besefte ik, maar er zijn miljoenen mensen die gestopt zijn met roken. En geen een van hen zijn gestorven daarom. Hè? Ze zijn niet in die ziekenhuis terechtgekomen omdat ze gestopt zijn met roken. Dus ik kan het ook doen. Ook ik kan daarmee stoppen. En ik heb die keuze gemaakt en een korte tijd daarna die Heer mij geholpen met zware strijd. Maar dat is nu al vele jaren dat ik vrij ben van die verslaving. En ik wil het met u eens delen. Je weet, Satan moest loslaten. Maar dat wil niet zeggen dat hij niet wil terugkomen. Hè? En van tijd tot tijd, door de jaren heen, heb ik ervaren, telkens wanneer, niet altijd, maar soms, wanneer het door een zware strijd ging. Op een dag, heel onverwacht, kan de duivel komen met de aas. En dan krijg je goesting naar een sigaret. Dan denk ik, wat is hier aan de hand? Wat probeert hij doen? Die probeert mij terug in gevangenschap te brengen. En ik denk er was een bedekte zegen dat ik zo'n zware strijd had. Om daarvan af te geraken.
Want iedere keer, sonder uitsondering, dan denk ek aan die zware strijd ek had, om daarvan los te geraak, en dan sal ek nooit weer. Ek begin daar nie aan. Daar wil ek nooit weer. Maar so probeer die duivel, wanneer wij so op ons laagtepunt zijn, denk ek, oké, nu is die swak. Nu sal ek kom. En ek kom dat verloren grondgebied terug inneem. Maar dat lukt hem niet. Wat sou er gebeurde as David het nie deed? As David sê, wel ek ben maar een herdersjongen, jy bent 3 keer groter dan my, 7 keer sterker, ek sal my best doen, maar ja, ek denk nie dat het sal lukken. Hoe denkt u dat die gevecht zou afgelopen zijn? Ja, dan was David daar vertrokken zonder zijn hoofd. Hè? Maar die overgestelde gebeurde, want hij maakte een keuze. Ik heb een verbond met God. Ik kom in zijn naam. Het tweede recht die we hebben is, we hebben de recht om genezen te worden en gezond te zijn. En wij beoefenen dat recht door zijn naam, door zijn bloed, door zijn woord en door zijn opstanding te gebruiken. Die naam boven Jezus, naam van Jezus is die naam boven elke naam. Weet je wat betekent dat om in die naam van Jezus iets te doen? Het is zoals iemand die hier aan de deur zou komen en die zou zeggen, ik kom in de naam van die koning. En die doen een papier. Of zijn gsm, tegenwoordig zal het een gsm zijn. En daar staat koning Philip, machtig die persoon om namens mij dat en dat te gaan doen. Zou ik dit weigeren, dan weiger ik die koning. En die koning staan achter die met al zijn gezag. Hè? Wanneer wij in die naam van Jezus spreken, spreken wij namens hem. En hij staat achter ons. Met al zijn kracht, al zijn autoriteit. Hij zei dat ook. Ik geef van jullie autoriteit over heel die legermacht van Satan. Omdat wij namens hem optreden. Hij stuurt ons. En zo hebben wij de recht om in zijn naam weerstand te bieden. Tegen ziekte en al die dingen. En ook te bidden voor zieken in zijn naam. Dankzij zijn bloed. Want die bloed spreekt van die nieuwe verbond. We hebben een verbond met God. We hebben een verbond met hem. Dankzij die verbond hebben wij die recht om genezen te zijn. Halleluja. Maar door zijn striemen is er voor ons genezen geworden aan het kruis. Dat is deel van ons verbond. Ook in zijn brief van Peter zegt hij, door zijn striemen zijn jullie genezen. Dankzij zijn woord. Al die beloften over genezen. God bedoelt, we hebben het gezongen. Hij bedoelt wat hij zegt. En hij zegt wat hij bedoelt. Hè? En zijn opstanden. Door op te staan uit die dood heeft hij die finale overwinning behaald. Over die dood, over heel die legermacht van die Satan. Hij is die dodenrijk ingegaan en daar heeft hij die sleutels afgepakt van Satan. Over die dood. Ten derde hebben we ook de recht om aan alles voorspoedig te zijn. En 2 Korintiërs 9 vers 8.
miskien eers die ander teks noem Johannes 8 vers 36, sê Jesus, as die Seun jou vrygemaak het, sal jy waarlik vry sein. Hy heeft ons vrygemaak. Mooi ben dat verbond met hem. En dan hier in 2 Korintiërs 9 vers 8, en God is by magte elke vorm van genade overvloedig te maak in u, sodat u, wanneer u in alles, altyd alle de nodige besit, overvloedig kan zijn in elk goed werk. Die Heer bepaalde my daarby. Hy sê daar, God is by magte elke vorm van genade overvloedig te maak in ons. Wat is genade? Dat is onverdiende, dat is om dit van God ontvang wat wij niet verdienen. Dan zeg hy hier, elke vorm van genade. My broer en my sis, waarvoor hebben wij vandaag genade nodig? Hebt u kracht nodig? Hebt u vrede nodig? Hebt u voorziening nodig? Hebt u doorbraken nodig? Hebt u antwoord op gebed nodig? Zeg, God is bij machte elke vorm van genade overvloedig te maken aan ons. Zodat we niet alleen genoeg zullen hebben, maar nog over hebben om uit te delen. Zoveel vrede te hebben, zoveel blijdschap, zo voorzien te zijn, dat we ook nog anderen kunnen helpen. Geestelijke wetten beheren de materiële. Een geest schiep alles, hè? God is geest. God sprak woorden en alles ontstond, waar er niets was. Dus geestelijke wetten beheren materiële. En ik heb een gewoonte, dat is wanneer wij door een strijd gaan, ook hier in de gemeente, dan ga ik de Heer vragen, Heer, wat zegt u? Wat zegt u over deze zaak? Wat moet ik bidden? Waarvoor moet ik u vertrouwen? Hoe moet ik optreden? En wanneer hij Gods antwoord heeft, wanneer hij zijn woord heeft, even die oplossing, hè? Want die geestelijke, het zegt zijn woord is geest. Die geestelijke beheert materiële. Die heerst over die materiële. Vanuit Gods geest, door zijn woord, is alles wat wij zien ontstaan. Ook dat wat er niet was, hè? Hij schiep het door zijn woord. En door zijn woord te ontdekken en uit te spreken vanuit geloof, kunnen wij ook dingen zien ontstaan. Oplossingen, doorbraken. Het is zoals Job op een bepaald moment, toen al die negatieve dingen gebeuren, maakt hij deze uitspraak, zegt, maar ik weet, mijn verlosser leeft. Midden in die omstandigheden. En toen begon die veranderen. En die zegeningen begonnen weer te gebeuren. Ik denk, soms moeten wij dat ook gaan zeggen. Ik weet, mijn verlosser leeft. Wanneer alles tegenzet. En moeite, en verdriet, en tegenstand. Ik weet, mijn verlosser leeft. Hij leeft. Ik heb een verbond met hem. Natuurlijk zijn er voorwaarden ook, hè. Als de Heer ons die vermogen gegeven heeft om te kunnen werken, moeten we gaan werken. Als de Heer ons gezond verstand gegeven heeft, dan weten wij niet om
weet om nie in rusies betrokke te raak, en oneenigheid, en noem maar op, sodat wij ook met vrede en blydskap voorspoedig kunnen zijn. Voorspoed gaat veel verder dan geld. Geld is maar een vorm van voorspoed. Ek en Esther, wij hebben nou rijke mensen bediend, die heel veel problemen hadden, die een oplossing nodig hadden. En geld kon die oplossing niet geven. Alleen die Heer kon het doen. Maar voorspoed is ook deel van ons verbondsrechten. God sloot een verbond met Abraham. Sê, ek gaan jou gezegend maken. En dan gaan jy so gezegend maken, jy sal in zegen zijn verander. Dit is in Genesis 12. En dan kom Jezus en hy sê, wij zijn kinderen van Abraham, als wij geloven. En samen met Jezus zijn we ook erfgenaam van al deze beloften. Zoals God Abraham zegende, hebben wij ook recht om gezegend te worden, want wij zijn ook gelovigen. Wij zijn kinderen van hem door het geloof. En wij delen ook in al die beloften. De Bijbel zegt, hoeveel beloften er ook al mogen zijn. Weet, in die tijd hadden ze nog geen Nieuwe Testament, ze hadden alleen die Oude Testament. Het Nieuwe Testament is veel later eerst geschreven, tientallen jaren later. Hoeveel beloften er ook al mogen zijn. En nee, zijn ze ja en amen. Ik preek zo lekker, maar weet, ik preek tegen mezelf vandaag. Ik bemoedig mezelf. Toen ik aan het voorbereiden was, stel ik mezelf die vraag, zal ik het echt vanuit mijn hart kunnen doen vandaag? Dus ik moest heel snel mijn gezindheid met de Heer in orde brengen. Als ik hier preek, moet het vanuit mijn hart zijn. Moet ik het zelf gaan geloven. Vierde recht, we hebben de recht om nooit meer te vrezen. In Romeinen 8 vers 5 zegt hij, God gaf ons niet een geest van vreesachtigheid, maar van kracht, van liefde en een gezond verstand, van bezonnenheid. Dus wij hebben het recht om nooit meer te vrezen. Vrees komen door gedachten binnen, door woorden die wij spreken, dingen die wij zien, zaken die wij meemaken. Maar het komt door onze zintuigen binnen. Hè? En dan zeg hij daar, God gaf het niet aan ons. Hij gaf niet aan ons een geest van vrees. Want vrees is slavernij. En hij heeft ons daarvan vrijgezet. Dus wij hebben het recht om nooit meer te vrezen. En dat is al gebeurd met mij wanneer ik zie wat bezig is om te gebeuren. Je ziet die negatieve, je ziet dat, je ziet dat. En je hoort dat, en je hoort dat. Dat is precies zo'n koude hand die je wil vastpakken. Hè? En dat ik op dat moment, dan helpt die Heer mij. En herinner me in deze tekst. En dan spreek ik dat uit. En ik zeg, ik zal niet vrezen. Met mijn woorden annuleer ik die woorden van Satan. Zoals Jezus dit deed in het woestijn. Hij zei, dit is geschreven. Dat is geschreven. En hij weerstond Satan.
Satan moes verlaat, moes ek ook so dikwels al die woorde uitspreek. Ek sal nie vrees. Die duiwel toon jou altyd die ergste, hè? Die ergste uitkomst. Nee, ek sal nie vrees, want God is by my. Hy is my voorsiener. Hy is skepper van die heelal. Dit is vir hom geen enkel probleem om ook hierin te voorsien en my te help. We hebben ook de recht om vrede te hebben. Dat is een prachtige tekst die ik ontdekt heb, en dat is in Psalm 29, vers 11. En daar zegt hij, dat hier in de herziene statenvertaling, de Heere zal zijn volk kracht geven, de Heere zal zijn volk zegenen met vrede. Wij hebben het recht om vrede te hebben. Hier diep van binnen onze harten. Zelfs al zijn de omstandigheden soms negatief en tegen ons en noem maar op, kunnen wij diep van binnen onze harten vrede hebben. Want God heeft ons gezegend met vrede. Wanneer wij ontdekken wat Hij in zijn woord zegt over die situatie, dan geeft het vrede. Wanneer die duivel komt en zegt, dat is afgelopen, geen hoop meer, en zo verder. Je leest in dat belofte in het woord. In Psalm 23 zegt hij, de Heer is mijn herder, mij ontbreekt niets. Mij ontbreekt niets. En die week nog moest ik daaraan denken en ik sprak het uit. De Heer is mijn herder, mij ontbreekt niets. Hij heeft mij gezegend met vrede. Ik ben gezegend met vrede. Dus ik heb de recht om vrede te hebben. Echte vrede komt niet door de afwezigheid van problemen, maar door de aanwezigheid van God. Vrede komt door te rusten in de waarheid van Gods woord en God te prijzen. Wanneer wij weten wat God gaat doen, wanneer wij die belofte hebben, dan beginnen wij God te prijzen. Wij danken hem voor de antwoord. In Markus 11 zegt hij, wanneer wij iets vragen van God, moeten wij geloven dat we dit reeds ontvangen hebben. En hoe doen wij dat? Wij prijzen hem voor de antwoord. Terwijl wij die antwoord nog niet zien, hè? Prijzen wij hem voor die doorbraken. En voor die antwoord die hij geeft. Vertrouwt hem volledig. Hij geeft vrede diep van binnen. Ik heb gisteren nog, las ik weer dat gedeelte van Smith Wigglesworth. Ik weet niet wie het al gehoord van hem. Het was het begin van die vorige eeuw, dan tot hier in die 1940 ergens, was hij vooral in Engeland, het Verenigd Koninkrijk, krachtig door God gebruikt, zieken te genezen en doden werden opgewekt, noem maar op. Maar hij was ook een heel rare mens. Niet iedereen hield van hem. Hij deed rare dingen. Hij zou een keer gebeuren dat hij in een kamer binnen ging. En die tijd was het nog zo, waren geen mortuariums. En de mensen werden opgebaard thuis en dan kon mensen komen afscheid nemen. En daar lag zo'n lichaam. En hij ervaarde die heer zei, hij moest daar binnen gaan en die man gaan opwekken. En hij deed dat. Die rouwbeklagers waren daar en hij kwam en hij pakte die lichaam vast, sleepte hem tot tegen die muur, zette recht tegen die muur, begon tegen die te praten. En hij liet hem los en daar zat hij neer op die vloer. Dat heeft 3 keer gebeurd. En hij deed het weer. En plots begon hij te wandelen.
Denk nie waar nog veel mense over in die kamer toe. Sy maak die deure waar er geen deure waren, né? Maar dit is gebeurd. En hy het vertel toe op een keer was hy s'nachts aan slapen. En plots werd hy wakker en ervaarde so'n tegenwoordigheid van die bose. En hy opende sy ogen en hy kyk en hy zag die duivel staan by die voetende van sy bed. En hy kyk naar hem en sê, daar bent u, en hy keer sig om en hy sliep verder. Hy was gesegend met vrede. Hy wist, die duivel kon hem niets doen, want hy had verbond met God. Hy die in ons is groter. Waarom moet we dan bang zijn van iets die buiten is? He? As hy die in ons woon, groter is. We hebben ook de recht om de naam van Jezus te gebruiken. 1 Johannes 3 vers 23. Ja, ik moet het vandaag op je ouderwetse manier doen, hè. 1 Johannes 3 vers 23 zeg hy, en dit is zijn gebod. En ik denk dat die Heer vandaag gaan meerder van ons openbaring gaan geven. Dit is zijn gebod, dat wij geloven in de naam van zijn Zoon Jezus Christus. Wij moeten in zijn naam gaan geloven. Wij moeten geloven wanneer we in die naam van Jezus een zieke aanspreken, dat God antwoordt. Wij moeten geloven dat we in die naam van Jezus die berg aanspreken, dat die de bergen gaan verplaatsen. Dat berg van moeite, dat berg van strijd. Dat is zijn gebod. Dat is Gods bevel. Dat wij zullen geloven in zijn naam. Petrus deed dat. Johannes deed dat. Toen zij dat kreupele tegenkwam, zei Petrus, ik heb geen zilver, ik heb geen goud, maar wat ik heb de naam van Jezus. In de naam van Jezus, sta op en wandel. Hij had geloof in de naam van Jezus. En Filippenzen 2 vers 9 tot en met 11. Daarom heeft God hem, dat is Jezus, ook bovenmate verhoogd in hem, en die heeft hem een naam geschonken boven alle naam. Als iemand komt en zegt, ik kom in de naam van die duivel, dan je zeggen wel, en ik kom in de naam van Jezus. En zijn naam is hoger. Zijn naam is hoger, zijn naam is boven. Die naam die jij gebruikt. Of ik kom in de naam van schade. Ik kom in de naam van ziekte. Ik kom in de naam van Jezus. Die naam boven elke naam. Vers 10. Opdat in de naam van Jezus zich zou buigen elke knie. Van hen die in de hemel en die op de aarde en die onder de aarde zijn. Elke knie. En elke tong zal belijden dat Jezus Christus de Heere is, tot de heerlijkheid van God de Vader. We hebben dus de recht de naam van Jezus te gebruiken. Om te bidden in zijn naam. Om namens
Jesus tot die Vader te gaan. Hy het reeds die weg geopend, maar hy kom tot die Vader in die naam van Jesus. Denk u dat God my sal verwelkomen as ek in die naam van sy Zoon kom? Ek denk het wel. Wij naderen tot God in de naam van Jesus. De naam boven elke naam. Kunnen wij bidden en wij kunnen ook bevelen. Wij kunnen omstandigheden bevelen. Wij kunnen zieken bevelen. Wij kunnen die boze bevelen. Wij bevelen God niet. Hè? Wij bidden tot hem en wij vragen hem en wij vertrouwen hem. Wij hebben ook de recht, dat is ons laatste punt nummer 7, om altijd te triomferen. In 2 Korintiërs 2 vers 14. Daar zegt hij: en God zij dank die ons in Christus altijd doet triomferen. En door ons de geer van zijn kennis op iedere plaats openbaar maakt. Hij laat ons altijd in Christus triomferen. Dus wanneer die duivel komt zijn leugens en zegt: hier ga je niet door geraken. Hier ga je schade lijden, hier gaat dit gebeuren, hier gaat dat gebeuren. Nee, wij zijn altijd overwinnaars. Hij doet ons triomferen. Hij doet het. Mijn broer en mijn zus, overwinnen komt na een gevecht. Wij moeten bereid zijn om die gevecht aan te gaan. Want God heeft ons rechten gegeven. Aan die rechten moeten we een keuze maken om ze ook uit te oefenen. Als we dit niet doen, dan zou dat zijn zoals David, die zou zeggen: ja, excuus, sorry, ik wist niet dat je zo groot was. Ik ben hier weg. Nee, vanuit zijn verbond was hij bereid om stand te nemen. En je gevecht aan te gaan. Zo moeten wij ook bereid zijn om je gevecht aan te gaan. Toen onze kinderen tieners waren, moesten wij ook vele gevechten aangaan. Niet met onze kinderen, maar met dat wat die duivel met onze kinderen wilde doen. En het is gewoon om een besluit te nemen. En zeggen: ik weet wel wie hier gaat overwinnaars zijn, dat is niet jij. Op een bepaald moment was dat serieus, dat was heel serieus. Het ging om mijn kind zijn toekomst. En waar ik op een dag kwam ik oog aan oog te staan met die boers en ik zei tegen hem: jij mag mijn kind niet hebben. Want ik zag, hij wil mijn kind gewoon vernietigen. Ik zei: jij mag mijn kind niet hebben. Hij is niet van jou. Het is van mij. Het is van de Heer Jezus. Je wil vechten, oké, wij gaan vechten. En hoe doen wij dat? Met het woord. En ik begon Gods beloften te bidden die hij over mijn kind uitgesproken heeft. Het zijn vele beloften in die Bijbel voor ons kinderen. Weet je, God bedoelde dat toen hij die beloften gaf. En ik begon die beloften te bidden en uit te spreken voortdurend, want dat is de zwaard die God aan ons gaf om te gebruiken. En ik deed hem pijn. Ik deed die boze behoorlijk pijn. En op een bepaald moment moest hij loslaten. En God deed een wonder voor mij. Het was bovennatuurlijk, die verandering die God bewerkte mijn kind. Maar wij moeten bereid zijn om die gevecht aan te gaan. Jezus heeft reeds de overwinning voorzien
maar wij moeten ervoor strijden. Oorwinning is maar wij moeten dit gaan pakken. Wij moeten doen wat wij moeten doen. Wij hebben ook de recht om Satan in alles te weerstaan en te verwachten dat hij zal vluchten in alles. Dat is een recht. We onderwerpen ons aan God, maar wij weerstaan die duivel. We onderwerpen ons niet aan Satan. We onderwerpen ons niet aan zijn plannen en niet aan zijn wil, want hij is een vernietiger. We onderwerpen ons aan God. In Gods plan voor ons, die heeft hij zo duidelijk gemaakt in het woord. Alle beloften. Dat is Gods plan voor ons. Ons verbond met hem, dat is zijn plan voor ons. Dat wij daarin zullen wandelen. Ik ga afsluiten. Ik geloof dat de Heer misschien een of meerdere personen vandaag aangesproken heeft. Ik weet, hij heeft mij aangesproken. Ik heb dit tegen mijzelf gepreekt. En dat heeft mij bemoedigd. Maar misschien weet hij beter dan wij dat. Hij zei, ja, mij zegt het niets. Maar ik betwijfel dat. Misschien heeft God door een van deze teksten vandaag tot u gesproken. Weet u, het is belangrijk om ook te antwoorden. Daar waar u zit, gewoon niet een jaar te zeggen, Heer, ik geloof dat. En in Jezus naam beoefen ik deze recht vandaag. Ik heb die recht om dit te zijn. Ik heb het recht om vrede te hebben. Ik heb het recht om vrij te zijn. Dus, ik neem dit vandaag, Heer. Ik dank u, ik prijs u daarvoor dat ik vrij ben, dat ik vrede ervaar of wat uw strijd ook al mag zijn. Zullen wij zo'n minuut of twee onze ogen gewoon dicht doen en antwoord geven aan de Heer op dit wat hij vandaag tegen ons gezegd heeft. Dank u, Vader. Dank u. Prijs u. Oh, dank u, Heer. Dank u, Vader. Prijs u. Dank u. Amen. De Heer zegent u. Ga in vrede.